Goedemorgen iedereen. Ja, nieuwe dag, nieuwe video. Welkom bij de nieuwe video van Blu-ray Daddy 82. Let's go. Wat gaan we doen vandaag? Vandaag is er dus een toybeurs, een speelgoedbeurs in Kalken. Daar ga ik naartoe gaan, maar eerst ga ik naar Brugge gaan. Ik ga met iemand samenrijden, want het is echt zot. Het is een mega YouTuber, een mega goeie YouTuber. Het is een echte vriend geworden. Vriend. Kijk, dus als je een keer bij de vrienden bent, dan heb je het gemaakt in het leven. Dus ja, ik heb ook nog een cadeautje mee voor hem. Voilà. Ik hoop dat hij het nog niet heeft. We gaan dat alsjeblieft wel allemaal zien, hoe of wat, hoe dat we dat gaan doen. Maar ik ga dus samen met hem naar de toybeurs in Kalken. Kijk er echt naar uit. Het gaat gewoon de max worden weer. Ik zou zeggen, geniet van de vlog. En geef misschien al een keer een like. Je kunt dat doen, dan gewoon beneden een duimpje omhoog. Hup, poef, voilà. Geef een keer een leuke reactie. Je kunt mij volgen op Instagram, Blu-rayDaddy82. Doe een keer op pauze, ga een keer naar Instagram. En voeg je eigen toe. Come on, jongen. Laat u hem maar een keer gaan, hè. Come on, gast. Goed, allee. We gaan een keer aan het begin van onze dag. Let's go. Yeah. Mensen, hè. En ondertussen zitten we hier in een dikke Mercedes. Ja, wat ik heb u gezegd, mega famous YouTuber. Niet normaal, ik ga hem nu voorstellen. Blijf gewoon kalm, zet u neer op uw gemak. Zet u in uw zetel, zet u in uw bureaustoel. Leg u op uw bedden, best eens platlijn. Want je gaat sowieso, bam, omvallen van verschot. Dus dames en heren, ik ben nu hier samen met de enige echte... Rimsy! Wat? Mijn stuur bent een beef. Oh, okay. Rustig. Je verschiet van je eigen gewoon. Ah, ja, wel. Oké. Okay. Ja. Ja, voilà. Dus we zijn onderweg, Rimsy. Je ziet het zitten, ja. Maar ja, ik zit al, hè. Oké, we gaan dat nog een keer proberen. Deel 2. Nee, maar ja, het is lang geleden, hè. Maar ja, maar ja. Het is al jaren geleden dat we een keer samen de video... Heeft hij iets bijzonders? Nee. Ziet? Dat stijgt oog in zijn hoofd, hè. Ja. Weet dat, meneer met de Mercedes, zei nu die dikke YouTube monies. En ja, voilà. Dat stijgt naar zijn hoofd, hè, jongen. 34 euro per maand. 34 euro per maand? Ik was zo die social blade aan het chatten. En ze zeiden dat ik 34 euro per maand voor de vies. Blijkbaar. Zij binnen, hè. Zot, hè. Je hebt al een half en half een tank. Netflix heeft mensen zo betaald. Uw Netflix is al betaald en uw Disney Plus. Allee. Dat is de big lifestyle of YouTube. Netflix for free, Disney for free, bitches. You know how I'm living. Yeah. En de Mercedes op afbetaling. Boom! Lekker, lekker. Lekker, lekker. Ja, jongens. Hoe lang is het eigenlijk nog rijden? Nog 31 minuten. Nog 31 minuten en dan zijn mijn kal. En dan gaan we een keer naar de toybeurs gaan. Ben ik benieuwd wat er allemaal gaat zijn. Ah ja, toys, hè, ja. Alles gaan ontkalken. Met ze... Ik ga niet meer. Ja. Ja, kijk, het zal een leuke dag worden, hè. Leuke dag. Dus ik heb een cadeautje mee voor hem. Het ligt al bij hem thuis, maar hij heeft wel nog niet gezien wat dat is. Dus vanavond of vanmiddag, weet ik veel, als we terug zijn, gaan we dan een keer afgeven, hè, aan meneer. Wat denkt u daarvan? Ik zie dat zeker zitten. Ah, je ziet dat zitten. Ik zie dat zitten. Allee, ik ben blij dat het ziet zitten. Dan ja, moest je het zien staan. Ja, dan staat het. Ja. Oké. Awkward silence. Ja, goed.
Ja, dat is het een beetje. Ik weet niet, moet hij nog iets vertellen of zo? Ja, slit. Oké. Ik ben gisteren naar een feestje geweest op het werk. Ja, niet normaal, hè. Dus je weet mensen. Ja, nee, ik heb niks gegeten. Niks. Dus je weet mensen, ik werk in AZ Delta. En ja, het was er 1500 mensen daar. Waar dan 85% vrouw. En ik vond dat wel plezant zo. Ja, we hebben een leuke tijd gehad. Ja. We hebben een goed dansje geplaceerd. En dat is het ook. Ik heb gewoon van in het begin tot het einde gedanst. Ja. Zonder alcohol, gewoon plat water. Ik heb zodanig veel gedanst dat ik zelfs niet gegeten heb. Niet gegeten, was daar een heel buffet met van alles en nog wat. Ah ja, ik heb zodanig veel gegeten in mijn hoofd, bij al dat vrouwvolk. Mijn honger was weg. Ah ja, volas hé. Ah ja, dessertje. Dessertje. Boel de Berlijse. Verse bolle. En een eclerk. En een eclerkje, om zo een keer af te likken. Zo dat geel crème. Oh, heerlijk. You love my yellow cream? Ja, eigenlijk wel. Ja. My yellow cream? Een yellow cream. Ja, ik vind dat wel lekker. Ah, vind dat lekker? Heerlijk. Lekker. Lekkere yellow cream. Dat lijkt me lekker. Oh, it's gonna be lekker. Oh ja. Why I'm talking like an Indian? Hi. Oh. Sheep. Yes. Ah, eigenlijk moet ik een beetje Turks praten. Oh ja, ik zweer. Ja, want hij is. Ramzi is half Turk of zoiets. Ik weet niet wat dat is. Wat is dat eigenlijk? Wat is dat met u? Wat zijn hij nu? Half Belg, half Turks, half wat? Ja, een beetje van alles. Kijk, zo de Turkse kant. Ah, Turkse kant. Ik zie een baard. Ik zie. Pita eet. Ah, pita. Eet graag pita. Ja, dat is uw Turkse kant. Pita. Dat kun je misschien eten van hem. Ah, ik heb gisteren pita gegeten, Len. Gisteren? Ik zweer, ik heb gisteren pita gegeten. Hij zei dat je niks eet, maar gistermiddag, hè? Hij had zelf betaald. Maar gistermiddag heb ik toch gegeten? Dan moest hij fasten tot hij. Gefast, ja, gefast. Oh ja, we zijn weer in die ding. Jongste. Oh ja, kijk vind te vinden op YouTube naar die anusleers die vasten en dit en dat. Ben je dat allemaal zo gezond is misschien? Maar ja. Dat is voor Ramadan. Oké. Goed, ondertussen zijn we al 5 minuten aan het zeveren en aan het doen. We gaan een keer stoppen en we gaan een keer beginnen met de film daar in de toybeurs. Goed, allee. Let's go! Yo! Voilà mensen, we zijn hier in de Starbucks. Voilà, eigenlijk het wegrestaurant. Voilà, de Rimzi gaat een koffietje drinken. Hij was aan het twijfelen voor een monster te drinken of een koffie. Ik zei tegen hem, monster moet je niet drinken. Maar hij zei al met een monster. Voilà, ben ik. Met een monstrueus lichaam. Is dat dan, monstrueus? Maar ja. Oké. Wat ga je drinken? Cappuccinootje? Ja. Ja, ja. En hoeveel is het? 3,60 euro. 3,60 euro voor wel water. Voor water, een beetje melk en een beetje cafeïne. Mm-hmm. 3,60 euro. Ja. Vol mee, hè? Lukt het niet, joh? Is uw saldo ontoereikend, jongen? Heb jij geen centjes meer mee? Ah, het is gelukt. Is gelukt? Oh, Eureka! Ja. Maar ik wist niet dat was Starbucks. Dat is hun koffie van die ik dus. Mijn loodje. Hepla, 3,60 euro. Ja, dat is eigenlijk waar. 3,60 euro voor een koffietje. Eigenlijk veel. Zat, het is niet met ervaring dat ik in de Starbucks zie. Het is niet dat hier barista staat, maar dat zelf doen. En normaal schrijf je naam erop. Check dat. Normaal schrijf je naam erop. Hoe is dat dan? Ah ja, oké. Ah, dacht dat al. zeg. Check dat. Ja, normaal schrijven ze uw naam erop en roepen ze dat af. He. Ja. En wat schrijf jij dat dan op uw naam? Bonsai. Bonsai? Ja. Of David ook. Voilà mensen, we zijn toegekomen op de beurs. Maar je moest eerst nog bankcontact doen. Typisch. En hoeveel heb je nu afgehaald? 10 euro, we gaan wat toekomen. He. 10 euro, ja. Oké, cheap ass motherfucker. Oh shit, hoe is het Maurice? Goed. Alles goed? Allee, en Koen is hier ook.
En al iets gevonden. Ja, goed nieuws. Ja, oh. Jeffrey is daar ook. Is dat? Weet je wat? Dat zie men niet. En moest manneke. Oh. Heb je al iets gevonden dat je wilt? Nee. Ah, ik ging te juist kopen, maar in die momenten. Oké, dat is goed. Hallo. Ah, je vlogcamera niet mee? Nee. Oh, dat moet eens keur. Oh, dat kan toch niet? Hoe komt dat? Hij ligt nog bij mama. Ah, hij ligt nog bij mama. Allee. Goed, we gaan een beetje rondgaan, hè? Ja. Toe, let's go. Ja mensen, kijk, het is een primeur. Rimzy heeft gewoon afgeboden. Voor de eerste keer is dat leven. Ja, moet dat gewoon doen. Ja, normaal was het 4 euro en hij heeft mee voor 3 euro. Voilà. Maar hij heeft weer overdreven. Hij heeft eerst gevraagd voor 2,5 euro. Ik heb nog dat. Wat heb je gezegd? Nee. Een beetje respect voor de rest. Nee, ik heb gezegd, dat gaat niet lukken. 2,5 euro gaat niet lukken. 3 euro gaat lukken. En toch heeft hij gevraagd voor 2,5 euro. En is het gelukt? Nee, dat is niet gelukt. Dat voelde wel goed, moet ik zeggen. Het voelde goed, hè? Zo, een euro minder. Ik weet niet of ik dat ooit anders doe, hè, maar... Als, ja, ben bakker houdt dat niet, hè, Rimzy? Ja, ik ging die hamburger ook proberen. Ja, yo! Voilà, mensen, we hebben de zuste alles in de auto gelegd. En straks gaan we dan natuurlijk tonen wat we gekocht hebben. En we gaan nog een keer terug, hè, want jij moet nog een hamburger eten. Ah ja. En ja, het zijn supergoeie hamburgers, ik heb alleen heten. 4 euro voor een hamburger, 4 euro en half voor een cheeseburger, 5 euro voor een Mexicano. En welke saus zou je er eten? Een hamburgersaus, een dat ze zelf gemaakt hebben. En hoe? Ja, goed. Beschrijf ik je de smaak. Wat is, like, alle drie de bikkiesausen door elkaar gemengeld, het onderop. Ah, een overschot. Nee. Ja, een overschot van de bikkies. Oh ja, voilà. Allee. We gaan een beetje verder gaan, hè. Bij jou, hè. Allee, let's go. Yo. Yo. Voilà, zie mensen. En ondertussen zijn we thuisgekomen bij de Rimzy. En we gaan eerst een keer een cadeautje geven aan hem. Ja, dat is voor al de support dat hij me al jaren heeft. Wow, yo. Voor al de support. Ben benieuwd. Oké. Nee, maar, hey. Aan, je moet een beetje langs hier komen, maar je komt bijna niet in beeld. Hè. Moet, sorry. Kom maar een keer dicht bij mij. Las het. Ja. Hé, hey, dat is een goede thumbnail. Hè. Ja, ik heb het al gezien. Ja. Oké, okay. Dus nu moet jij een keer naar daar kijken. Ik hoop dat je het nog niet hebt. Het was zwaar, is hè? Ja, maar draai je maar om. Hè. Volledig. Ja, voilà. Dus we gaan zo, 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 3, 2, 1. What? Amai. Wat, hè? Dat heel een box? Dat is, ik denk, alles. Ik weet niet of dat alles is. Dus ik heb hem al de seizoenen gegeven van Supernatural. Ken je dat? Ik ken dat als die staan, heel die box. Supernatural is een horror serie. Serieus? Ja. Wat? Is een horror serie. Hij heet dat niet? Ik ken dat, maar ik ga daar nooit naar kijken. Wat? Dus hij mocht ze allemaal... het zijn 9 seizoenen die hier liggen. Ik weet wel niet of dat... omdat er meer seizoenen bestaan, of, maar ik denk het niet. Ik denk dat het 9, of tien, misschien 10 seizoenen of zo. Dat is wel vet, hè. Voilà. Fuck.
ga winnen, joh. Verloof me een dat chat. Kijk, al deze seizoenen, allemaal voor u. Hey. Kijk, ik nu een dikke zoen? Ja. Hey, nee, echt merci, ja, man. Is goed? Dat is echt vet. Voilà. Je hebt er zelf nog niks van gezien. Nee, ik heb er zelf maar op dit te zien en zo niet. Dus mooi. Mocht ze allemaal hebben. Wat? Ik ga sowieso met een kast bijkopen. Ah ja. Dus wat beter toch gestopt bij Ikea. Eigenlijk wel niet. Had je daar recht zin in? En wat? Hoe daar naartoe te gaan? Maar nee. Ah ja. Nee, dit. Zal het ding goed, goed, voilà. Dus, dan gaan we een keer aan de kant doen. What the hell? Ik dacht ik ga zo een film of zo. Maar een hele box. Allemaal. Insane. Had wel eens een keer kijken of er nog seizoenen bestaan. Dat is lekker nieuw of zo. Ja, het zijn zo goed als nieuw. Heb je dat al lang alleen? Ja, ik heb dat al zo kun je lang. Ik heb dat een keer gekocht, maar ik ga er nooit naar kijken. Echt, hè? Het is allemaal horror. Horror serie. Een beetje lekker American. Ik weet het niet. Maar... Voilà. Dus, ondertussen gaan we ook een keer doen wat ik allemaal gekocht heb. Straks had jij tonen wat jij gekocht hebt, maar op zijn kanaal. Zijn kanaal ga ik dan in de beschrijving zetten, waar dat je zijn video dan kunt zien. Maar ik ga ondertussen nog een keer mijn tonen, wat ik al gekocht heb. Wow, voilà, we gaan beginnen bij het begin. Dat ik altijd, hè. Want als je begint bij het einde, dan is het gedaan. Dat zei je er niet, hè. Ah, ja, dat lukt het niet, hè. De doosjes zijn wel niet al te proper, maar we gaan dat thuis wel al opkuisen. Geen enkel probleem. De eerste film dat ik gekocht heb is Sinister. Goeie film. Horror. Die nek was die. De tweede nek ook thuis liggen, maar die nek nog niet zien. Nee. Dat is wel dat eerste beter. De tweede film is met Morgan Freeman en Angelina Jolie. Dat is Wanted. Dat is die film dat er een vrede keer niet in zat. Dan de volgende film, heb ik nog niet gezien, is met Clive Owen. Dat is Intruders. Intruders. Oké, okay, wat mee? Hij had hem ook gekocht. Dan, de volgende film, trouwens, die waren allemaal 2 euro stuk. Ja, ja. 2 euro stuk. De dvd's waren 50 cent stuk. Dat is met Sean Penn, The Gunman. En een kaartje. Ah ja. Die mensen hebben een collector vault verzamelen van videogames en toebehoren. Maar het zijn ook blu-rays en dvd's. Ja, we mogen hem een keer sturen op Instagram en we een keer gaan en dan een keer film. Collector. Hey, maar dat is wel cool, hè? Vault. En dat is in de Akkerstraat in Oedelen. Voilà. Nee, dat moeten we echt doen. We gaan dan een keer doen. Ook een keer film. Dan de volgende dvd is van The Nice Guys. Dat heb ik nog niet gezien. Is met Russell Crowe. Dat komt in het cinema, maar... Ja, ik heb dat nog niet gezien. Dan de volgende is met Jean-Claude Van Damme, Enemies Closer. Die zijn echt zot van hem, hè? Ja. Fuck, je hebt al zijn films, hè? Dan de volgende is The Counselor, heb ik ook nog niet gezien. Volgende film heb ik een keer gehoord in de Movie Matters podcast en dat is Itchy the Killer, heb ik ook nog niet gezien. Het schijnt wel een beetje bloederig, maar... Ah, die kerel die het verkocht, was er ook wel fan van. Die zei het ook, ja. Daarom dat hij hem verkocht. Hij zal hem wel liggen, nee. Ja, dat kan, hè. Dat kan, hè. Oh, ingekaterd. Ja. Zijn een film met hij ingekaterd? Ja, hij klonk er echt fanatiek over. Ja, je had een paar kopjes in, hè. Je ingekaterd, geen NUC. Ja. Oké. Dan de volgende film is... Ik weet niet hoe dat eigenlijk uitspreekt. Ravenous of Ravenou. Ravenou of Ravenous. Ravenous. Ik vond de kaft zat en toen keek ik naar de achterkant, toen zou ik... Ah, toch niet. Ja, ik weet niet. Ik had hem gegeven aan hem, omdat jij horrorfilms spaart. En ik zei, ja, dat is een horrorfilm. En dan zegt hij, hey, ja, cool. En hij kijkt de achterkant en dan zegt hij, hey, ja, niet zo cool. Maar ja, ik weet niet. Eigenlijk moet je niet laten mislijden door de kaf. Nee. Moet je dat weer een keer meedoen. Want vooral dus dat... klinkt al interessant, hè. Dan, de volgende Blu-ray is Run All Night met Liam Neeson. Die heb ik al een keer gezien, dat was wel een goeie. Dan, de volgende film is met Michelle Pfeiffer en Robert De Niro en Tommy Lee Jones. Heb ik nog niet gezien. Dat is
Malavita of zoiets. Kijk, boef doet hier mee. Ik weet zelfs niet hoe het gaat. En eigenlijk, toch, Nederlands zonder titels. Want ik zie dat een Frans doosje is. Maar het is Nederlands zonder titels. Cool, dan de volgende film is met Nicolas Cage. Dat is wel een speciaal. Nicolas Cage. Season of the Witch. Voilà, zie. En dan de laatste film dat ik gekocht heb, is Dick Tracy. Dat is ook een klassieker, hè. Volgens mij moet Madonna daarin. Heel duur. Yes, yes, is dat Marilyn Monroe? Nee, dat is het. Nee? Selector time. Maar nee, jongen, het is Madonna. Are you sure about Madonna. That? Kijk, wat is dat? Het stond er niet op, maar het is zij. Ik ben zeker dat zij is. Of ze doen er hun achter of zo. Maar ja, natuurlijk is dat Madonna, dat zeker. Dus Dick Tracy. Voilà. Mooi zeg. Voilà, dat heb ik weer allemaal gekocht. Ondertussen nog een keer drinken van mijn drankje dat ik gekregen heb van Rimzy. Van 365. Je hebt ook alle kosten en moeite gespaard, hè, dat ik naar hier kwam. Ik zei, bij Blue komt. Ja, gewoon een keer zot doen. Dat is een favoriete drankje in de huis halen. Voilà, dat zijn al mijn films dat ik gekocht heb. Chic. Ja, nu vele gaan we niet meer doen. Mensen, we gaan nog juist zijn filmpje nog een keer opnemen. Ja, dat kunnen we doen. En voor de rest denk ik dat het zal gedaan zijn voor vandaag. Want ik ben heel moe. Ik heb naar een feestje geweest van mijn werk. En ja, het was wel dik in orde. Veel gedronken? Nee. Ah, veel gedronken, maar het was gewoon water. Hè. Oh, ja. Want ik drink geen alcohol, ik drink geen koffie. Ik ben gewoon een brave meneer. Voilà. Ja. Dat is heel schoon, denk ik. Ja, ik vind dat ook. Goed, voilà mensen. Ik ga de vlog afsluiten. Allemaal bedankt om te kijken. Like de video. Ga zeker een keer naar zijn kanaal. Ik ga de links in de... Ja, dat waren wormharmen. Kijk, dat zijn armen. Nee, ook niet. Wat? Tank. Ja, kanoens. Mooi. Kanoens. Dus ik ga zijn link van zijn web. Bij deze Pepe Blue's naam wordt veranderd naar Pepe de Tank. Ja. Of ga je dat toch niet doen? Zeker nee, dat nooit? Nee, ik kan dat niet maken. Ik ga veel te veel mensen jaloers zijn op mijn mega kathedraal. Kathedraal. Pepe de Builder. Pepe de Builder. We kunnen het niet maken, maar eigenlijk. Ze zingen dat. Allemaal bedankt om te kijken, like de video, abonneer alsjeblieft op mijn kanaal. En ik zou zeggen, tot de volgende keer voor een nieuwe dag, voor een nieuwe vlog. Wanneer dat zal zijn, dat weet ik niet. Hè, ja. Weet het jij misschien? Ik weet het ook niet. Allee, salutjes hè. Yo. Ah, nee. Het is salut.